Welcome, dames en heren, Leeuws. Het is de maand of Februari. We gaan even kijken. Leeuws, sommige van jullie Leeuws ging te snel en je valt in en je ging echt snel. Zoiets als jullie Leo hebben zoiets als nee, en je gaat even te snel waar je bent nou in een trap gevallen. Dus wat zien wij en wat komt wij hierachter? We recognize dat sommige van jullie Leo hadden gewerkt in het verleden met stiermensen. Deze stiermensen heb je laten vallen op je bek. En nou, voor sommige van jullie is het in het verleden en voor sommige van jullie is het in de toekomst. Leeuws, je komt achter dat een groep zakenmen heb je in je rug gestoken. Dus jullie dames, je gaat even achterkomen dat een corporation en een groep zakenmen heb je in je rug gestoken. Dan zien wij dat sommige van jullie hebben some sort of emotional situatie waar je recognize there is some sort of issue met je zonvader of je dochtervader. En dit is een Leo en de kind gaat even kiezen voor de vader. Ik zie dat sommige van jullie worden emotional, omdat je recognize dat de kind heb je laten vallen en kies voor de vader. Dus dat is some sort of een moeilijke situatie. En ik zie dat je emotional wordt geblokt na dit. Omdat je komt achter dat Jezus, ik had dit niet verwacht, dat mijn eigen kind zal mij laten vallen. Dus informatie komt uit en wat mijn vrouw gaat aan jullie vertellen dat in het verleden een stierman had je een stierman heeft zo'n soort van gaten geboord dat je zal daarin vallen. Dat betekent dat hij pull de rug van onder je voet en dat is een stierman. En je gaat even recognize wie is deze man. Direct, want ik zie een watervrouw kom om jullie vrouw te vertellen dat is een stierman. Laat je even vallen. Dan in de balance, in moeilijkheid, some sort of informatie komt voor jullie Leo boodschap te vallen. Een moeilijkheid voor jullie. Eerste week heb je mee te maken met een corporation institution met een stierman. Tweede week, de energie van de magie, waar informatie komt uit over jullie vrouw. Derde week, we zien de raad van fortune. Bring some sort of informatie terug van het verleden. Wat een stier heeft gedaan tegen sommige van jullie. Dan we zien dat je overkomt de situation en je gaat vooruit. Maar je hebt je familie kwijtgeraakt. En heel veel dingen is nou boven water gekomen. En het is moeilijk. Mannen, je krijgt een heel moeilijke periode. Zakenmannen, heel moeilijke periode. Conflicts komen op in deze maand. Dus we gaan even kijken. De eerste weken heeft mee te maken met de corporation institution met een stierman. En mensen recognize dat deze stierman creëert heel veel problemen, emotional problemen. Heel veel van jullie kijken achter naar een stierzakenman. En recognize dat deze stierzakenman heb je gelaten vallen. En creëer some sort of problemen. Je voelt je goed bij deze stierzakenman. Maar deze stierzakenman heeft creëert some sort of issue. Waar je bent betrokken of gepakt voor some sort of oneerlijke situatie. Een corporation institution komt achter dat jullie Leo's, een stierperson, hebben gewoon gelogen. En dat een stierperson of een corporation heeft jullie in je rug gestoken. Ze is nou van op de hoogte. Jullie vrouwen komen daarachter. Tweede week, de energie van de magie laten schijnen dat een stierman en zijn vrienden hebben geen emotie. Hebben absoluut geen emotie. En jij staat stevig in je schoenen en je gebruikt de soort
van de waarheid te vertellen, de leugens en deceptiveness van deze stierman. En hoe deze stierman heeft jullie echt betrokken in een oneerlijke spelletje. En jullie, Leo, gaat even, especially jullie, Leo gaat even stevig in je schoenen staan, omdat je recognize hoe deze stierman en hoe deze stierman, zakenstierman, heb je echt betrokken in some sort of een oneerlijke situatie. En het heeft mee te maken met some sort of corruptie. En jullie zijn nou betrokken. De derde week, de Raad van Fortune, which is een goede week voor jullie. De derde week en de laatste week voor jullie, Leo, is een goede week. De derde week, some sort of informatie van de verleden, emotional informatie van de verleden komt uit over je familie. Dus jullie Leo is nou van op de hoogte, some sort of emotional situatie over je familie komt uit van de verleden. De Raad van Fortune brengt je gewoon emotie. Emotie, dingen, informatie dat komt uit van je familie, dat je was niet van op de hoogte. En heel veel emotional situatie dat is gespeeld en je recognize dat ik moet deze emotional situatie op termijn verlaten, anders kan ik niet vooruit gaan in mijn leven. Dus is as if in de derde week heel veel emotional, heel veel emotie, emotional informatie van de verleden, emotional situatie met je kind, als je kind is een tweeling, je kind is razend tegen jou, je hebt problemen met je kind, heel veel situatie in de derde week. De laatste week je overkomt some sort of problemen, jullie vrouw. Is het een victorious overcome? Yes, maar nee. Ja, maar nee. Vanwege dat je raakt je familie kwijt. Dus, het is de vraag, de vraag is, hoe kan dit? En is dit van verstandig? En hoe is dit gebeurd? Wat precies is gespeeld? En hoe is dit gespeeld? En je gaat even recognize some sort of oneerlijke situatie dat is met de familie gebeurd in de verleden. Mannen, je hebt conflicts. Sommige van jullie mannen had some sort of zakenconnectie met some zakenman, een stierman. En mensen recognize the connection. Emotional situatie voor jullie vrouwen. Jullie vrouwen hebben problemen met de corporation institution. De Raad van Fortune is hier, maar de Raad van Fortune brengt back problemen voor jullie Leo vrouw met de corporation institute. Some sort of informatie dat jullie hebben niet eerlijk kan oprecht een situatie goed hebben gedaan en mensen is nou van op de hoogte. Sommige van jullie Leo's recognize je bent stabbed in de rug, some sort of oneerlijk spelletje met de familie is gebeurd, informatie komt uit, jullie Leo vrouw probeer dus te balanceren. Je gaat het best wel balanceren en je gaat het best wel overkomen, some sort of oneerlijk situatie, maar duidelijk om te spreken over some sort of issue dat is gebeurd. Dus de Raad van Fortune bring terug family issues. Family issues dat sommige van jullie dachten dat je hadden achtergelaten. En nu deze problemen, issue en situatie is nou terug. Dus het is een maand waar liefde kan je niet vinden in je hart. Eerlijk gezegd, sommige van jullie is zoiets als Jezus. Moet ik even en nog een keer deze problemen en issue even bekijken. Ik ben moe, ik wil dit niet, ik wil gewoon rust in mijn leven. En dit is hoe sommige van jullie recognize dat het was een oneerlijke spelletje van een stier in het verleden. Dat heb je beland in some sort of oneerlijk problemen. Dus jullie Leo's vrouw recognize Jezus. Wat is dit? Waarom? But it's karma, dames en heren, it's karma. And now you recognize that it can een ex-man, it can een ex-boss, maar deze persoon heb je echt in de rug achtergestoken.
Deze persoon heb je in je rok gestoken, omdat deze persoon heeft letterlijk jou laten vallen. Heb je letterlijk teken gespeeld en letterlijk laten vallen. En now you recognize en je probeert hier even boven water te komen. Je komt hier boven water, maar je gaat echt wel even kwijt raken. Dus dames en heren, ik ga even bekijken van wekens door dat je wacht op een corporation, some sort of terugkoppeling van een corporation in de eerste week. De tweede week is de week waar een einde komt naar some leugens and deceptiveness that was created. En dan in de derde week, licht is verschijnt op some sort of emotional situatie waar een vitamin person heeft gecreëerd voor jou. In de vierde week, ik zie dat je gaat vooruit in het leven en je gaat even some sort of a family issue overkomen, omdat je gaat dadelijk even communiceren precies hoe het staat. Namaste, tot volgende keer.